Hoi, ik ben Claudia. Ik ben 43 jaar en ja, je gaat het nu toch wel een beetje zien. Na je 40ste, toch wel wat meer lijntjes, deze groeven, die worden natuurlijk steeds dieper. Ik heb ook nog eens last van pigmentvlekken. En op dit moment zijn ze natuurlijk wat rustiger, omdat het winter is. Maar in de zomer, dan wordt het donker. Je ziet het zit helemaal altijd hier. Het zit op mijn snor. Hier heb ik van die rode vlekjes en bultjes. Volgens mij heet het rosea of zo. En dan hier natuurlijk nog gesprongen adertjes. Dus ja, het ouder worden. Je wordt er niet zozeer knapper op. Maar goed, we zullen het ermee moeten doen. Ook hier natuurlijk, huid wordt slapper, allemaal rimpeltjes. En wat merk ik? Hoe meer make-up ik gebruik om al die vlekken te verbergen, des te meer de rimpeltjes zichtbaar worden. En dat wil je natuurlijk ook weer niet. Dus ik heb heel veel filmpjes gekeken van jonge meiden die echt prachtig het gezicht shapen en een concealer hier en een ditje daar. En zij halen alle walletjes, alles halen ze weg. Maar als ik het doe, ik weet niet, ik lijk net een oud, gebrokkeld schilderij. Dus dat willen we ook niet. Dus ik had ergens gelezen dat je het beste na je 40ste geen matte foundation meer kunt gebruiken. En ik had altijd deze van Even Better van Clinique. Maar die hebben ze dus ook in een glow variant. Gisteren heb ik een testertje gekregen. Ik denk, nou, de glow. Hij was ook gelijk een tientje lichter, want deze was wel erg donker. Dus ik ga hem ook nog lichter proberen. En toen ik toch aan het kopen was, dacht ik, weet je wat? Ik probeer alle poedertjes eruit te gooien. Ik ga gewoon alleen maar voor crèmpjes en stikjes en smeerseltjes. Om te kijken of je daarmee toch een klein beetje de vlekken kunt corrigeren. Zonder dat je meer rimpels krijgt. En alles corrigeren, nou die hoop heb ik opgegeven, dat wordt hem niet. Dus misschien kunnen we een beetje van alles. Dus ik weet het niet, ik heb het ook nog niet uitgeprobeerd verder. Dus of ik ben straks mooi opgeknapt, of ik zie er straks uit als Bassie. We gaan het zien. Ik vind het sowieso heel raar om tegen jezelf aan te praten. Maar goed, ik denk, weet je, er zullen meer mensen zijn die boven de 40 zijn en hetzelfde probleem hebben. Dus ja, waarom niet? We gaan het gewoon eens proberen. Ik heb al mijn gezicht gereinigd. Ik heb er een serum op gedaan van Earthline, vitamine E serum. Ik gebruik dit merk omdat het allemaal natuurlijke middelen zijn. Geen rommel, dus nou, voedt mijn ouder wordende huid goed. Daarna de dag- en nachtcrème. Oh, het was trouwens Earthline. Je hebt Sea-Line, Earthline, hetzelfde. Nou, dit was dus Earthline. En ook de crème is van Earthline. En die heb ik dan gemengd met een zonprotector van Biodermal factor 50. Vroeger niet gedaan. Daardoor dus ook al die vlekken. Ook zie je dat ik mijn ogen al heb opgemaakt. En mijn wenkbrauwen getekend heb. Dus we gaan nu beginnen met het primen van de gezicht. Dit is een goedkope. Maar volgens mij werkt het allemaal net zo goed. Het heeft abrikozenkleur. Dat zou juist zorgen dat je vlekjes wat minder zichtbaar worden. Het geeft een goede basis voor je foundation, waardoor je minder hoeft te gebruiken. Je krijgt een lekker zacht huidje van. En het corrigeert een beetje de fijne lijntjes. Daarna kwam ik deze twee stiften tegen. Ze hadden 4 kleuren. Er was ook een oranje-bruine kleur en een roze kleur. Maar die waren helaas uitverkocht. Dus we gaan het gewoon met deze proberen. En de groene is natuurlijk voor alle rode plekjes. Nooit te veel doen. Ik zie het eigenlijk helemaal niet zo heel goed. Klein beetje. Ik heb dus ook poedervarianten ervan gebruikt.
Maar dat is toch weer poeder. Nou, je ziet het wel. Iets wegtrekken. Die is het ook aardig rood. Door de gesprongen adertjes. En helemaal weg. Dat gaat toch niet lukken. Want dan heb ik een heel groen gezicht. Maar je ziet dat het wel wat doet. Even nog een beetje. Kijk ook even in de spiegel. Om te kijken of ik niet helemaal groen uitsla. Nou, op zich. Is het wel iets minder. Zonder dat ik nou gelijk helemaal groenig eruit zie. Ik weet niet of die ook iets zou doen voor mijn pigmentvlekken. Ik probeer gewoon eens een stukje. Nou, dat wordt eigenlijk alleen maar groen. Nee, dat doen we niet. We houden het gewoon hierbij. Hier nog een beetje. Zijkant van mijn neus. Nou, iets maar. Vooral goed. Nou, ik denk dat we het hebben moeten laten qua groen. Dan hebben we nog geel. Daar doe ik de inhoud aan de zijkant van de neus ook een beetje mee. En daarvoor had ik eerder ook altijd wel een concealer, maar die deed echt helemaal niet. Wel grappig, want het ziet er in de spiegel heel anders uit dan op de camera. De camera is gewoon veel meer licht. Ik moet zeggen dat het wel heel fijn werkt. Het is lekker cremig. Ik zie ook niet dat het nou heel veel extra rimpeltjes geeft. Oh jee, een beetje veel. Ik heb jullie gewaarschuwd. Ik wil niet zeggen dat het er beter op gaat worden. Ik doe ook nog maar een beetje op mijn wangen. Met mijn moedervlek ben ik juist blij, dus die laten we lekker zitten. Andere wang nog een beetje. Nou, het voordeel is dat je er nu al wel een paar laagjes op gesmeerd hebt. Maar dat je niet die rimpelvorming hebt. Ik zie wel een beetje bleekjes. Nou, dan proberen we deze er ook nog maar op. En ik hoop dat de foundation dan zo die lichte vlekken weer een beetje weghaalt. Hier wordt het wel heel licht. Het is gewoon niet te doen deze weg te krijgen. Die zijn gewoon zo donker.
wel de gouden tip hebben, dan hoor ik het graag natuurlijk. Ik heb al van alles geprobeerd en nou, hier nog iets. Deze hangende mondhoekjes en het rimpeltje. Nou, ik zie het wel een beetje. Rode ken ik misschien ook nog iets. Op de neus. Zijkant van de ogen een beetje. Daar zou de boel van gaan liften. Nou, tada! En we doen de snor ook maar iets. Het is ook nog wel een stukje donkerder. Nou, dit moet het dan maar zijn. Een beetje licht uitgeslagen. Dan dus de foundation. Heel lastig in zo'n bakje. Ik ben bang dat ik nu veel te veel heb, maar goed. Hij is lekker licht. Het is ook maar licht medium dekkend. Om juist weer niet zo'n hele dikke laag te krijgen. Ook wel aardig dat ik een beetje gekregen heb van de meiden in de winkel. Ah, hij is wel erg mooi. Het glimt niet allemaal te hard. Het dekt verder ook niet echt, dus. Maar het is in ieder geval niet zwaar. Je kan beter gewoon je eigen rimpeltjes zien in de vlekken. Dan dat je inderdaad zo'n dikke laag hebt wat breekt en waardoor je gewoon nog 10 jaar ouder lijkt. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Nou, dan is dit de enige keer wanneer ik de zwelpoeder ga gebruiken. Dat is om het even af te poederen. Zodat het ook allemaal een beetje netjes blijft zitten. En niet heel hard gaat glimmen. Maar ook hier weer zo min mogelijk. Ik zal nog iets onder mijn ogen doen. En daarvoor heb ik de poeder van Creative Cosmetics. En dat is een minerale poeder, dus zonder toevoegingen, zonder talkpoeder of iets wat dan weer gaat uitdrogen, waardoor je nog drogere huid krijgt. En dit is de finishing, dus die doe je als einde om alles lekker te sealen. Dan heb ik dacht nou geen poeder, dus we doen ook geen poeder meer op de wangen. Dit is een blush in een stick van Catrice. Dan gaan we dat eens proberen. Ik weet niet of ik het gewoon zo of eerst op mijn vingers. Oh jee. Een beetje mijn kaaklijn hier. Niet te ver, want ik heb al van die rode wangen. Dus laat ik vooral blij zijn dat die nu iets minder rood zijn. Het is wel een hele mooie kleur, moet ik zeggen. Een beetje uitblenden. Ja. Ja, toch een kleurtje
Zonder allemaal te overdreven. Nou, hier ben ik blij mee. En dan toch een kleine glow. En het is van hetzelfde merk, ook Catrice. En dan heb ik dan ook maar een beetje de roze tint ingenomen. Ik denk, het moet ook weer niet te sparkling zijn. Ik denk dat ik dat toch maar even op mijn vingers smeer. En als je ouder bent, moet je vooral zorgen dat het niet voorbij je oog komt. Dus niet het hele stuk zoals die jonge meiden doen, maar alleen een beetje erachter op de bovenkant. Je kan het beter niet zien dan dat je het te erg ziet. Nou, een heel klein glimmetje. Niet te veel. En dat is het dan. Een beetje lippenstift nog op. En nou, dit is mijn look. Ik ben hier wel heel erg tevreden. Het is wel een stuk rustiger geworden dan dat het was. Ik moet zeggen, in de spiegel ziet het er nog mooier uit dan op de camera. Maar ja, alleen dit natuurlijk. Dit blijf je gewoon houden. Ik denk dat ik daarmee moet leren leven. Ik zou eventueel het glimmertje ook nog iets hier kunnen doen. Dat corrigeert de ogen natuurlijk ook weer omhoog. Dat is wel mooi. Nou ja, en dit wordt dan mijn look voor vandaag. Mochten jullie goede tips hebben of het filmpje leuk gevonden hebben, laat het weten. Het was mijn eerste keer, dus best wel spannend, ook best eng. Dus ik hoor het graag.